In naam van de Vader, en de Zoon, en de Heilige Geest, één God. Amen. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Door het Vasten en Bidden. En we gaan door met de volgende zin in het gebed van de breking, die zegt: Door het vasten en bidden hebben de martelaren bewerkt dat hun bloed is vergoten omwille van de naam van Christus. Er is iets wat de martelaren ertoe bracht om Christus boven alles te kiezen, boven alles te zetten. En dat is het vasten en het bidden. Het is niet het zwaard, het is niet de pistool, de bom of wat het ook is wat martelaren maakt. Wat martelaren maakt is het vasten en het gebed wat hun brengt tot Christus. Namelijk, als de martelaren hadden gekozen om te vluchten, om zich te verstoppen of om niet hun geloof te betuigen, waren er geen martelaren geweest. Als wij starten met vasten en bidden, zijn dit zaken die totaal tegen onze natuur indraven. Het is niet natuurlijk om te vasten en bidden, zo zijn wij in onze wereldse natuur niet geprogrammeerd. Terwijl als wij kijken naar de martelaren en de heiligen, onze grote voorbeelden, dan is het vasten en het bidden net zo normaal voor hun als het ademen van lucht. Net zo normaal als een baby die huilt en die verlangt naar de melk van zijn moeder. Zo is het gebed van de heilige die verlangt naar het woord van God in zijn leven. Hoe komen wij daar dan? Het gebed en het vasten is een prachtige gift van God. Het maakt dat wij close worden met God. Het geeft verzadiging. Het maakt dat wij een één-op-één band hebben met God. Het is eigenlijk een enorme verwennerij. En toch is het moeilijk. We zijn dus niet zo geprogrammeerd. Onze concentratie op de wereld, onze concentratie op wat wij met onze zintuigen waarnemen, op het eten wat we nodig hebben en wat we 's avonds weer zullen voorbereiden. Het voelt daarnaast allemaal maar heel zwaar om ook nog te moeten vasten en bidden. Stel je zegt tegen iemand, kom, het eten staat klaar, kom lekker eten. En die ruikt het, die hoef je niet heel erg te overtuigen om te komen eten. Maar als je tegen iemand zegt, kom, het is tijd om te gaan bidden, of kom, ik heb zin om met jou een gebed te doen. Dat is een heel ander perspectief wat iemand daarbij hebt in zijn wereldsperspectief. Dus er is een strijd om te kunnen bidden. Er is een strijd om te kunnen vasten. Om uiteindelijk het niveau te kunnen bereiken, net als onze heilige Bishoy, onze vader heilige Bishoy, die zijn haar vastbond aan het plafond, omdat hij die paar uur die hij normaal slaapt, niet te missen, omdat hij het gebed, het gesprek met God, te waardevol vindt om te kunnen slapen. Sint Paulus heeft het erover in Romeinen hoofdstuk 8, dat er mensen zijn die leven naar de geest, die naar de geest wandelen, en mensen die naar het vlees wandelen. En daar zit een verschil tussen. Iemand die naar de geest wandelt, doet de zaken van God. Iemand die naar het vlees wandelt, die is bezig met de verlangens die wij hebben in ons wereldleven. In Romeinen hoofdstuk 8, vers 6 zegt Paulus, want het denken van het vlees is de dood, maar het denken van de geest is leven en vrede. Wel nu, broeders, wij zijn aan het vlees niet verplicht om naar het vlees te leven. Het denken van het vlees is dood. Dit is een angstaanjagend gedachte, want wij denken allemaal in het begin van ons leven volgens de wijze van het vlees. Het belangrijkste wat wij dus hebben te doen in dit leven, het belangrijkste wat God van ons verwacht in dit leven, is dat wij leren te leven naar de geest en niet naar het vlees. Er is een gelijkenis die de Heer Jezus tot ons sprak in Matteüs hoofdstuk 22 over de bruiloft. Er was een vader en zijn zoon zou trouwen en er werd een grote bruiloft voorbereid. En voor die bruiloft zijn er mensen, de uitgenodigden, die ontvingen een uitnodiging. En heel veel van die mensen die stuurden terug van ik ben te druk, ik ben bezig met mijn akker, ik ben bezig met mijn grond. En die maakten geen tijd in hun leven om naar de bruiloft te komen. En dan zegt God iets in deze gelijkenis, dan zien we dat de vader iets zegt wat angstaanjagend is. Toen zei hij tegen zijn dienaren, de bruiloft is wel bereid, maar de genodigden waren het niet waard. En daar willen wij niet bij horen. Dat de Heer Jezus tegen ons spreekt, dat wij het niet waard waren. Waarom? Als wij het niet ons ertoe kunnen brengen om te bidden, om in gesprek te gaan met God, als wij niet
ons hele leven kunnen bereiken dat wij verlangen om te praten met Hem, terwijl Hij ons hele leven klaarstaat, wat is dan het nut om bij God te zijn, als wij niet het verlangen hebben om bij God te zijn? Wat er in de gelijkenis vervolgens gebeurt, is dat de uitnodigingen worden gestuurd naar iedereen die wil horen. En die komen binnen bij de bruiloft en genieten de maaltijd met de bruidegom. Sint Macarius spreekt over het gebed. Sint Macarius zegt, wil je het eeuwige gebed bereiken, strijd dan in het gebed. Als God je verlangen en je streven ziet voor het gebed, geeft Hij jou het gebed. Begin. Wij allemaal hebben het niet in ons om uit onze natuur te bidden, maar begin het gebed. Strijd om te bidden. En in het gebed vraag God van, ik heb het niet in me of het lukt me niet, ik weet niet wat ik moet zeggen. En God, als Hij dat streven ziet, als Hij de jaloezie en het verlangen in je ogen ziet, dat je dat wil bereiken, dat je in gebed bent met God en uiteindelijk het eeuwige gebed hebt, dan geeft God uit zijn genade jou het gebed. Dan geeft Hij jou de genade dat je kan bidden en dat je kan praten met God. Johannes Chrysostomus, Johannes met de gouden tong, hij wordt Chrysostomus genoemd omdat zijn preken prachtig waren, vol van de genade van God. En nog generaties lang tot heden dat wij leren van zijn preken, die heeft ook gesproken over gebed. En die zegt, zet door in het gebed zodat God genade heeft en je God een kans geeft om zijn ontferming te tonen en je zonde te vergeven. Kijk uit dat je niet door je blindheid Gods gift weigert. Als je in het diepste van je zonde zit, is God die je kan oprichten. Stop niet met bidden. Als je geen voorspraak hebt, zal je door het gebed voorspraak verkrijgen. Want God verlangt je te redden van je zonde en je moeite meer dan jij zelf wenst. Dus wat zegt Johannes Chrysostomus? Die zegt dat wij moeten doorzetten in het gebed. Het is leren in het begin. Het voelt heel zwaar in het begin. Maar uiteindelijk krijgen we dan ontferming van God. Uiteindelijk krijgen we de vergeving van de zonde. Als wij niet doorzetten en in blindheid blijven, dan weigeren we Gods gift. Als ik het gevoel heb dat ik de minste ben en niet verdien dat ik voorspraak heb bij God, dat God mijn woorden heel zwaar neemt en dat er een band is waardoor wat ik vraag God ook uitvoert, net als de heilige, dan krijg ik voorspraak door te blijven bidden. En God, dat moeten wij weten in ons achterhoofd, als wij vasten en bidden, is dat God verlangt naar mijn verlossing en mij van mijn moeite te ontdoen, meer dan dat ik dat zelf verlang. Heb geduld, zeg niet ik ben moe, door geduld zal de moeheid verdwijnen. Je wordt niet bekroond terwijl je slaapt. Niemand krijgt kronen in het geloof door te slapen, maar door op te blijven en er moeite in te steken en geduld te hebben. Aldus Johannes Chrysostomus. Dan kunnen we bereiken wat die martelaren hebben bereikt. Samenvattend, wat bereiken wij door het vasten en het bidden? Vasten en bidden is tegen de natuur van de wereld. Het is tegen wat wij wensen, tegen wat wij makkelijk vinden. Twee is dat vasten en bidden is een verwennerij die wij moeten leren. Wij moeten leren te zien en te proeven dat het zoet is. Het belangrijkste en het meest noodzakelijke wat we in ons leven doen, is te leren te vasten en te bidden. Drie is dat er een strijd moet zijn in mijn gebed. Als er geen strijd in mijn gebed zit, dan is er iets fout. Als ik net de makkelijkere weg kies, dat ik 's avonds bijvoorbeeld op mijn bed ga zitten en zeg dat ik zo ga bidden, dan is die strijd niet gaande. Ik moet met mijn lichaam tegen de moeheid instaan, mijn handen opheffen. Al die bewegingen die ik doe met mijn lichamelijke heeft invloed op het geestelijke. En dat die strijd maakt dat ik het gebed uiteindelijk tot het eeuwigdurende gebed kom. Vier is door het verlangen komt het bloed vergieten, omwille van de naam van Christus. Als ik steeds meer verlang, wordt de wereld steeds minder belangrijk, wordt de wereld steeds minder zichtbaar voor mij. Als ik vast en proef van God, omdat mijn verlangens niet verdoofd zijn door het wereldse, dan kom ik echt in gesprek met God. En dan proef ik die verwennerij met al zijn krachten en al zijn waarden. Als ik dat bereik, is de wereld opeens heel weinig waard en is de stap naar martelaarschap heel erg klein. En martelaarschap is op verschillende manieren, en niet alleen door bloed vergieten, maar alles dat wij meemaken in de naam van de Heer Jezus zelf.
Ik wil afsluiten met een vers uit 1 Thessalonicense, hoofdstuk 5, vers 7, die zegt: bid zonder ophouden. Dank God in alles, want dit is de wil van God in Christus Jezus voor u. Dus we hebben samen gekeken naar het gebed van de breking en de zin die zegt: door het vasten en bidden hebben de martelaren bewerkt dat hun bloed is vergoten omwille van de naam van Christus. Dit was weer een aflevering van Door het Vasten en Bidden. Tot de volgende keer.